Goejoen, het is dinsdag 3 maart. Welkom bij Bient met Joen on tafel. Jeroen Elfrink, 30 dagen lang liet hij elke vorm van alcohol steen. Simon Fuik die volgt voor u de zaak zijn Antonio Marcos van der P. en zijn vriendinnen Enise. En Ariane Aukens uit Wolvenke is krek waarom uit Zuid-Afrika dat ze dit soort spectaculaire dingen die je. Ja, Ariane, dat is goed te zien trouwens. Dat is krek in Zuid-Afrika komt lekker kleurtje heeft. Maar dan komt ze uit Wolvenke. En de verzinners die hield hier dus mooi. Ja. Wat een leven. Ja, het is, Friesland is het toch wel allemaal begonnen. Maar tegenwoordig ben ik niet zo heel veel meer in Nederland te vinden. Nee, je hoort een peer van die Maartse buien op een kop. Hoe wie dat? Maartse buien? Ah, ja. Nou, ik heb vandaag even niet gesurfd. Maar het is op zich, de hele week waait het heel goed. Maar als je dan net uit Afrika komt, dan is het wel even wennen met de kou. Ja, denk om die gezondheid. Nou, jij er volle meer van daar en die avonturen. Ja, 30 dagen lang alle drank steenlitten. Ja, dus ik het pilsje na het werk of dat glasje wien, jongens, even lekker op een bank, mooi chipje erbij. Zoen jou dat kennen. Verslavingszorg en de GGD die binnen uiteindelijk zet mijn project Ik Pas. En het doel is om mensen bewust te maken van drankgebruik. Jeroen Elfrink, welkom. Dankjewel. Jij doet mee. Ja, dat klopt. Maar je werkt ook bij Verslavingszorg Noord-Nederland. Maar het belangrijkste is, je hebt gezegd 30 dagen, geen druppel. Precies. Van 2 tot en met 31 maart laat ik de alcohol gewoon staan. Oké, doe eens even zo met je handen. Het gaat heel goed. Ja, het gaat goed. Nee, geen ontwenningsverschijnselen. Nee, gisterochtend was het heel moeilijk. Want we moesten natuurlijk beginnen. Normaal begin ik elke dag met een bier. Maar ik liet hem staan voor deze keer. Ja, nee, maar zonder gekheid. Wat voor type drinker ben je? Ik denk dat ik een gezelligheidsdrinker ben. En nou, ik denk niet dat ik niet vaak meer dan 10 drankjes in een week haal. Oké, is dat op één avond of is dat een beetje verdeeld? Dat is wel verdeeld. Ja, verdeeld. Simon? Nee. Wat wil je van mij? Ja, hoeveel neem jij in? Qua drank? Ja? Nou, ik ben wel een drinker, ja. Iedere avond? In principe een weekend drinken. Een weekend drinken. Door de week moet uitkijken. Sportvrouw? De 10 hou ik sowieso niet, nee. Maar 1 avond in de week, misschien een paar drankjes. Oké, zou je het kunnen? 30 dagen geen alcohol? Ja, heel makkelijk. Simon? Ja. Ja, nou, dat lijkt me mooi. Dit klinkt goed. Ik weet niet, schrijf je in. Ja, laten we allemaal meedoen dan. Ja, nee, maar goed, het idee is dus dat je dus 30 dagen niet drinkt. Waarom? Wat is... Nou, mijn gedachte was van, ik ben nu 30 en sinds ik 16 ben, heb ik wel eens een weekend dat ik biertjes mocht drinken. Toen was het nog 16, nu is het 18. En ik denk dat het gewoon, nou, volgens mij maar 1 keer is voorgekomen dat ik langer dan 30 dagen geen alcohol heb gedronken. En dat was toen ik een knieoperatie had en trombose spuiten moest zetten. Oh, toen kon het dus echt niet? Toen mocht het niet en toen kon het niet. En ik denk daartussen dat het gewoon echt, eigenlijk gewoon wel elke week is geweest. Ja, wat zegt dat? Ja, wat zegt dat? Dan ben je een levensgenieter, zeggen ze. Maar dat het zo ingesleten is in het leven, in mijn leven, laat ik het bij mezelf houden, in mijn leven, dat het heel gewoon is om met vrienden die komen eten, een wijntje te drinken, die voetbal komen kijken, een biertje te pakken, die komen voetballen. Het zit heel erg verweven in vele zaken in het leven. Ja. Heeft dat dan wel eens geleid tot dingen waarvan je denkt van, potverdikke, maar had ik beter niet kunnen doen? Dat heeft wel eens geleid tot dingen van potverdikke, maar dat had ik beter niet kunnen doen. Ik vind het redelijk onder controle, maar nee, dat zijn... zou je zorgen maken als je het zo nou, onder controle. Ik heb nooit echt spijt gehad van mijn drankgebruik. Er zijn natuurlijk wel momenten dat je echt gewoon veel te veel op hebt en lallend naar huis gaat, 3 keer van je fiets valt. Dat heb ik wel gehad. Ja, dat is een beetje jeugd, maar het gebeurt kennelijk dus heel veel hè, onder onze jeugd. Het meeste van Europa. Ook. Dat klopt. Wij zijn grootverbruikers met z'n allen. Wij hebben beelden klaarstaan. Dan kunnen we misschien even kijken hoe dat gaat dan bijvoorbeeld op Terschelling. Hè, waar dan, kijk hier, de kratten bier worden daar uit de supermarkt meegenomen. Camping Appelhof. Ja goed, jij bent nu 30 en jij zegt van ik kan dat wel even stoppen. Hoor je meer verhalen van mensen die op die manier zeggen van nou nu kan ik er wel mee ophouden? Nou, de meeste reacties zijn zelfs van ja, maar zoveel drink ik helemaal niet. Ik kan zo wel stoppen als ik dat zou willen. En dan vraag je of ze dan ook, nou schrijf je dan maar in. Ja, nee, maar Jeroen, zoveel drink ik niet hoor. Die weigeren dan in te schrijven. Of om mee te doen eigenlijk. Inschrijven is nog niet eens het belangrijkste.
Ja, want wat heb je eraan uiteindelijk als je die 30 jaar of 30 dagen vol op 30 jaar. jaar laat wel. Dat is wel heel veel. Ja, nou ja. 30 dagen niet en dan? Wat heb je dan bewezen? Voor mezelf gewoon een bewijs dat het ook gewoon zonder kan. En voor de rest is het ook nog zo dat je... er zijn verschillende onderzoeken ook en die staan ook op die website van Ik Pas. Ik zie daar toevallig achter jou nog een plaatje weer verschijnen. Er zijn verschillende onderzoeken die zeggen dat je beter slaapt, dat je je fitter voelt, dat je ervan afvalt. Want alcohol, daar kom je ook gewoon erg van aan. En, of je houdt het op peil misschien. Ik vind het al met al redelijk onschuldig klinken. Want ik neem aan dat je, als je werkzaam bent in de verslavingszorg, dat je heel erg uitwassen meemaakt. Dat klopt. Maar volgens mij is het ook een beetje een statement als je het doet, zou ik denken, van dat je mensen een spiegel wil voorhouden van jongens, kom op, we moeten dit niet zomaar accepteren. Ja. Want je hebt echt heel ernstige uitwassen. Dagelijks, links, rechts, overal. Ik denk dat ook veel mensen niet doorhebben wat veel is. Zeg maar, dat iedereen denkt dat ze maar een paar drankjes drinken, maar als je het eigenlijk een hele maand niet doet, dat je dan pas merkt, het is eigenlijk best lastig omdat het zo ongemerkt gaat, omdat het zo hoort bij de cultuur. De vraag is natuurlijk hoe kwalijk dat is. Ik bedoel, een beetje drinken, ik geloof niet dat dat kwalijk is, daar geloof ik helemaal niks van. Nee, ik denk dat er een grens is, en dat zal voor iedereen verschillend zijn, maar dat er heel veel mensen vaak over die grens gaan met heel ernstige gevolgen, dat staat wel vast. En ik vind dat wel het mooie als je zo'n actie begint. Ja. Maar Jeroen, heb jij bijvoorbeeld een voorbeeld van iemand die dus wel meedoet om echt een statement te maken? Nou, ik heb toevallig contact gehad in de aanloop naar Ik Pas. Of in ieder geval in de aanloop nadat het begon. Met een meisje en haar moeder maakte nogal een gewoonte van om elke avond 2 flessen wijn op te drinken. Dat is flink. Ja, dat zei ze ook. En zij berichtte mij, want ik doe de social media van VNN ook. En ik kreeg een bericht van haar van beste VNN. Ik heb een probleem. Mijn moeder die drinkt elke avond 2 flessen wijn. Ik heb het geprobeerd bespreekbaar te maken. Ik heb geprobeerd om het via mijn vader te doen. Ik heb via mijn broertje geprobeerd. Maar we krijgen het haar niet aan het hoofd dat het slecht is voor haar. En slecht is voor ons gezin. En het duurde wat. Er ging een week of 2 overheen. En toen had ze het nog niet, na mijn tips, nog niet bespreekbaar gemaakt. En toen zei ik van, wat als je mee zou doen aan Ik Pas? Gewoon om een statement te maken naar je moeder. Onbewust misschien. En dat doet ze nu? Zij doet nu mee met Ik Pas. Ze heeft ingeschreven met een vriendin. En ik geloof zelfs dat haar broertje en vader ook meedoen. Nou, en dan hopen dus dat die moeder inziet dat het... die moeder is straks de enige die een wijntje drinkt 's avonds. Okay. De enige die alcohol drinkt. Nou, ik wens je veel sterkte. Nou, dankjewel. Over 30 dagen wil ik je weer terugzien hier is goed. Aan tafel. Geen probleem. Kijken hoeveel je afgevallen bent. 30 dagen, het is niet 30 dagen niet scheren, hè? 30 dagen niet scheren? Nee, ik denk dat ik het wel ga bijhouden. Want anders wordt het echt... Oké, anders wordt je op je knieën. Goed, dankjewel. Ja, we hebben het aansnek nog even over het ijszieken. Want het waar, dat noegen er eigenlijk net daar uitjoert. Maar wij gongen het loon in om te zien hoe de start van de maand die eruit zocht zonder ijsziekers. Dus dat aansen. En we gaan eerst even zien naar dat proces dat in de media de hele week al in de besnijing houdt. In Assen is juist de rechtszaak uiteenzet in het duo van de Harkema met de bijnamen Bonnie en Clyde. De man en vrouw lukt zijn vrienden hier een spoor van geweld door het noorden en het eersten van het land. Ze worden verdacht van afpersing, dieverij met geweld, poging tot deerslag en moord. Met grof geweld namen ze 2 keer slachtoffers mee in de kofferbak van een auto en scherten een man deelt die te attraperen bij een inbraak. De media stienen er bal van. De politie begon een grote klopjacht. Eind februari konden de 2 oppakt worden in Duitsland. Simon Fuik, ja, misdaadjournalist, criminoloog, auteur van de boeken en onder andere van de zaak Vaatstra, Nicky Verstappen, de vuurwerkramp, Blik en Dominee uit Haas. Yes. Dus je zit er heel diep in zo'n zaak. Voor u ben je direct maar dat ik volgen, Joert en Juster, en dat zie je de hele week van. Zit je er een boek in dit verhaal? Nou, eigenlijk niet. Nee? Nee, ik denk dat gisteren en vandaag ook wel is gebleken dat juist in deze zaak is er eigenlijk vrij helder wat er is gebeurd. Nou ja, maar dit is toch een episch verhaal? Nou, dat snap ik. Maar ik vind, dan is het niet meer dan vertellen wat we toch al allemaal weten. En dat is niet mijn ding. Als er een boek komt, dan moet je echt er een diepere laag in vinden. Moet je daar echt een verhaal mee kunnen vertellen wat de mensen nog niet weten. En ik denk, als ik dat circus ook weer vandaag en gisteren zie, en de openheid van de 2 verdachten. Ik bedoel, die werken toch behoorlijk mee aan alles wat er wordt gevraagd. Op welke manier dan ook.
Nee, waarom een boek? Ik zou niet weten wie... Dus net een boek, maar dan deze analyse. Wat just eigenlijk? Hè? Want de beste net in Assen, maar dan volgt het via Twitter, sociale media. Hij heeft contact met Plasman, de advocaat. Wat valt er eigenlijk op? Nou ja, er valt natuurlijk heel veel op. Maar het eerste wat opvalt is dat het vanaf het begin Bonnie en Clyde is. En dat je toch op een of andere manier merkt die fascinatie kennelijk die dan toch voor misdaad er ook altijd is. Niet alleen de treurnis, maar ook dat gevoel van mensen doen dingen die je eigenlijk nooit van zijn leven zal doen. Dat vind je hier wel heel erg in terug. En doordat ze zo meewerken, komt dat ook echt tot leven. Alleen, denk ik dan, het is wel Bonnie en Clyde anno 2015. Ja. En niet zoals het in de 20e eeuw was. Nee, daar hebben we even een fragmentje van uit de film. Van Doe de Steeds. Want hoe ziet het eigenlijk met Bonnie en Clyde? Iedereen roept het. Nou, Sas zegt het eruit. Oké. What's it like? Clyde Barron. Hi, I'm Bonnie Parker. Pleased to meet you. Ja, romantiseerd beeld van 2 misdadigers. Nee. Maar we zeggen eerst een handje in handje zitten. Echt vrij romantisch, hè? Nee, absoluut. Maar nog heel even over deze scène. Want dit is echt de sleutelscène. Dit is de eerste keer dat ze eigenlijk samen een misdrijf... Hij gaat naar binnen, hij pleegt die overval. Maar je ziet hier de omslag van een stelletje wat elkaar leert kennen... dat via die misdaad ineens een liefdeskoppel wordt. Ja, en dit is romantisch. Hier gaat iets vanuit. Ja, en als je dan teruggaat naar de zaak die nu speelt... daar is natuurlijk alle romantiek uit. Ik vind ook dat de oude Bonnie en Clyde, die zijn neergeschoten. Deze 2 mensen die nu terecht staan, die zijn in Duitsland... zijn die gearresteerd. Die leven nog. Die vertellen over wat er is gebeurd. Deze 2 werden na 4 jaar misdrijven plegen... werden die volledig aan flarden geschoten. Het eind van die film. Echt een klassieker. Dan gaat vervolgens men invullen, bijna fantaseren... wat er allemaal tussen die 2 kan hebben gespeeld. Vandaag... Gisteren en de komende dagen zie je de harde werkelijkheid. En die is natuurlijk toch heel anders. Ja. Ook al ben je een liefdeskoppel, de harde werkelijkheid van de misdaad is totaal niet romantisch. Maar heb je dan deze dagen zaken in van je toch... God, dat is slimmer dan dat ik verwachtte? Nou, vandaag bleek, en gisteren ook, bleek natuurlijk... slimmer in de zin van... Erger, snap ik. Je wordt weer met de neus op de feiten gedrukt dat het gewoon een enorm ernstig feitencomplex is. Het is natuurlijk niet zomaar wat om in amper 14 dagen, 16 dagen tijd echt een reeks misdrijven te plegen. Maar gelukkig zijn er geen doden bijgevallen. Bonnie en Clyde in de jaren 30 van de vorige eeuw minstens 14 doden. Nee, gelukkig niet. In koel en bloeden, doodgeschoten. Hè? Dus het is wel, in dat opzicht is het ook wel weer een beetje een afgeleide daarvan. Maar de belangrijkste ingrediënten komen overeen. En de ernst van de feiten, daar is iedereen het over eens. Dat zal ook de komende dagen vooral heel erg naar voren worden gebracht. Dat kan je nooit onderschatten. Dat is gewoon heel heftig. Dan even naar een oeropmerkelijk verhaal, wat eigenlijk net vaak voorkomt. Ze zitten met z'n beiden in het bankje, zeg maar, en ze hebben dezelfde advocaten. Ja, dat is echt, dat is één van de dingen. Er zijn er meer die dit echt uniek maakt. Zij zitten allebei bij het kantoor van Peter Plasman, die advocaat. Ik heb hem gisteravond uit de drukte van de zitting mooi een tijd even aan de telefoon kunnen hebben. En dat was ook het eerste wat ik vroeg, want ik wist dat niet. Hoe is dat nou toch gegaan? Want dat gebeurt nooit. Want het risico op belangenverstrengeling, het risico dat zij beginnen te praten. Ja, dat de een belastend over de ander gaat verklaren, dan is het einde verhaal. En hij mag van zijn cliënten niet met de media praten, maar dat was een van de dingen waar hij wel wat over kon zeggen. En toen vertelde hij, de mannelijke verdachte, die was ook cliënt bij hun kantoor. Toen ze samen werden gearresteerd, toen heeft de vrouw, Enis, heeft toen het verzoek gedaan om ook bij het kantoor te komen. Toen heeft hij ze tegenover en aan tafel gezet en gezegd, moet je luisteren, kan maar op één manier, dat je op één lijn blijft zitten. Dan mag je hoe dan ook niet belastend over elkaar gaan verklaren. Dus echt maar dan stap ik op en dan stapt mijn kantoorgenoot ook op. Ja. Heb je geen advocaten meer, ligt het proces helemaal plat. En dat zie je gisteren en vandaag eigenlijk voortdurend in alles wat er gebeurt. Zij doen vooral heel erg hun best om op één lijn te blijven. Maar ja, ik vroeg ook aan Plasman, ik zeg, hoe lang houden ze dat vol? Er zijn geen voorbeelden uit de geschiedenis van mensen die dat levenslang volhouden. Sterker nog,
als Antonio, de hoofdverdachte, de mannelijke hoofdverdachte, een flinke douw krijgt. En dat zou me eerlijk gezegd toch ook niet helemaal verbazen. Het hangt in ieder geval wel een beetje in de lucht. TBS? En zij... Nou, TBS, dus even, wil ik ook graag nog even wat over zeggen. Maar even dit onderscheid. En zij stel dat zij minder krijgt en geen TBS, dan staat ze over een paar jaar staat ze weer buiten. En hij nog 15 jaar weg. Dan heb je elkaar 20 jaar niet gezien. Ik bedoel, misschien een bezoekregeling, misschien af en toe het bezoek zonder toezicht. Maar dat is wat anders dan een relatie onderhouden. Kortom, vroeg of laat gaat dit mis. En dat is natuurlijk toch een bommetje. Ook de komende dagen nog hoor. Wat gaat er gesproken worden? Wat gaat er gezegd? Hoe blijven ze op één lijn zitten? Ik vraag het me af of ze dat volhouden. Oké. Nou, bedankt in ieder geval voor die uitles. Misschien zit er toch nog een boek in dat je dit zei. Nou ja, maar dan moet er nog van alles gebeuren. Je vroeg het voor dit moment en op dit moment zie ik de reden er nog niet in. Oké. Nou, we houden het in de gaten. Nog belangrijke slachtofferverklenings en nog volle meer. Dus het bloed in het nijs. Oké. Ja, de warmere dagen die binnen op komst. Maar één ding is weer, het eerste liphuis zal van het hier net voelen worden. En dat docht toch zeer voor alle ijziekers. In uw riegen oer Maatse Graaiden Joet de pine van ijzieker Wiebren Bruinsma. Maart. Het lucht krijgt weer kleur. Het loon luidt de longen in naar nijlibben. Je moezepleeg of hazenpest die dat keren kan. Het viel erop. Maar net voor de ijzieker. Die met zijn pet onder de kapstok en de handen thuis houden. Hoe viel dat voor het veld? Is het feest voor de vogels? Of wordt er in stilte koeld in de graaide? Er zit een hele ploeg skreeuwen, die ben correct omgekomen. Die zitten hier in die pool hier, in voorrongen. Ja, dat ben de skreeuwen, de eerste skreeuwen. Goele docht er misschien nog krek net, maar het het van Wiebren Bruinsma blied het. Maar jocht en reden kan hij hem een echte veldman nemen. Viskje, jaaien en ijziekje. Het is het inwezen met de elementen, maar die oerkracht. Als dat in een mensje zit, is dat van jongs af aan. Dat is zo'n mooi gevoel, omdat je huid en je paken dat ik al dien, die gaan de grote verhalen door. En dan denk je, godverdikke, nou jij ik bij die ploeg, ik ken hem, ik vinden. Ik heb een leerpaai vinden, nou, dan ben ik grootskop. De veldman moet hem vrij vieren kennen. Dat is zijn ventiel tegen de maatschappij-druk. En een verbod op ijziekjen, dat is voor hem als de vrede van Versailles. Hij moet het accepteren als een generaalsovereenkomst na een loopgravenoorlog. Maar het viel als een dolkstjit. Want de veldman weet dat net hij, maar vooral de moderne loonbouw de onstichter van het kweeën is. Wilst hij krijgt mijn naaizorg zijn volle goedsdocht voor de graaidvogel. Wat vooral zeer doet, is dat je net vrij het veld meer in de warmte kennen, oerelwee en kansjes joggen, daar is even heen, daar is even rustig achter een hikken te zitten. En dat vind ik ook griezelig spietig, want het heeft mij heel volle goeds gebracht, het ijziekje. Ik hou ook griezelig van het veld, het zit heel diep in me. Nou, en vooral hier, ja, dat vind je zo mooi. Dat kan, en zeker in deze gestreste wereld van het werk, waar alles gehaast is, rare oorlogen, toestanden. Ja, ik vind dat ook griezelig spietig en ik zou het ik net missen kennen, want dit is voor mij wel rest en genot. En zo zit de ijzieker Veensen in zijn eigen vrijheidsdrang. Nee, het gaat hem eens heel dan net om dat eiken. En ja, hij wil stomme graag mooi denken en mooi werkje om het van de ondergang redden van skries en liep. Maar het recht op eigen insjoch inleveren, dat krijgt er maar zijn gewisse net kleer. Krijg die ijziekjes, dat binnen de eigen en de eren van het veld. De meesten die echt kennis hebben en dat die een paar eikens meenemen, nee, dat is absoluut het punt net. En ja, dit is zoals wij het joggen. Daar komt ik naar jeugd achter u zo dat ik beleven wil. Dus ja, ik hoop dan ook ooit een keer paken dat ik mijn lidsbeen daar ik in meenemen kan. En dat die daar ik van genieten kan en vooral dat je dat oerdragen kennen. Ja. Ja, ze reizen de hele vrouwentoer en dan vooral naar plakken dat. Dus zinnen altijd misschien in het leven van een professioneel surfer is dus heel dreig. En dat weet Ariane Aukers uit Wolvergeek. Ja, ik zag er al eventjes de zuster goed uit, lekker bruin. Blond hier, echt een surfbeep, is het of net? Ja, dit is de outfit. Ik ben pas een weekje terug, dus dat haar en ja.
Altijd in de zon. De kamp uit Zuid-Afrika? Ja. Wat doe je daar dan? Ja, dit was eigenlijk mijn wintertraining, want het is gewoon te koud en het waait niet constant genoeg in Nederland om elke dag op het water te staan. Dus dan moet ik weg. Ja. We zullen aan even zien hoe het begonnen is bij die vanuit Wolvenkeer. Dat is net een soort wetten volgens mij. En hoe is dan trokgroeist eigenlijk naar de top van de vrouw in die klasse. Zullen we even zien nou, was het al je kist? Ja, laten we maar doen. Ja, unaniem jaloers hier al hier denk ik aan tafel. Enorm. Ja, prachtig. Ja, dan moet wel 30 daar, wat wel 30 hier de drank van steen litten. Dan komt dus uit Wolvenkeer en het bedaarde ster op die mooie witte strand in die blauwe zee. En hoe is dat gebeurd? Ja, het is me toch wel een beetje met de paplepel ingegoten, maar bij de ouders windsurfen. Dus ik denk eigenlijk zodra ik kon lopen en sterk genoeg was dat ik wel op een surfplank stond. Maar ja, toen gewoon als hobby, elke zomer, af en toe in de weekenden. Die Makkum of zo? Ja, IJsselmeer, Hegemeer, eigenlijk alle Friese meren wel. Dat is gewoon een beetje uit de hand gelopen hobby. Ik was aan het studeren in Amsterdam en toen... mijn vrienden gingen... Ik had ook daar surfvrienden ontmoet en die... daar ging ik mee naar Brazilië. En toen zag ik eigenlijk pas voor het eerst... Dus ik was al 22... Freestyle, dat is de discipline die ik doe. Al die trucjes die je net zag. Ja, en toen was ik echt verkocht. Ja. En toen ging het rap, hè? Ja, toen ging het rap. Ja, ik denk, ik heb wel altijd geturnd ook. En heel veel sporten gedaan die er toch wel mee... En als je dan toch wel vanaf je 8e op de plank staat... dan heb je wel echt... zoveel ervaring in de techniek. Dus maar ik begon best relatief laat met echt freestyle. Maar ja, toen ging het heel snel, ja. Ja, want we wisten op een gegeven moment joggende ergens op een World Cup. Ja. En dan vierde, tweede. En wat is de status daarvan? Want we kennen Van Rijsselbergen, die is Olympisch. Maar wat is die status? Ja, het is echt het WK. Alleen het is geen Olympische klasse, zoals wat Dorian doet. Dus we hebben onze eigen World Tour. En daar ben ik dus vorig jaar tweede geworden. Zo. Dat is trouwens niet waar, dat was in 2013. Lier er maar bij, maak het niet goed. Dat check dat. Dus ja, het is gewoon een echte WK-klasse, alleen het is geen Olympische sport. Zullen we even zien naar een oefening vandaag? Want dat is wel aardig, we hebben wat uitzocht. Maar even vertellen, hoe heeg gist bijvoorbeeld je? Hoe hoog? Ja. Bij welke? Ja, maak het niks uit, maar... Ja, nou, de eerste sprong wat je zag, dat is eigenlijk dit dus is een salto. Ja, je varieert. Nu in Zuid-Afrika kan je daar wel een paar meter de lucht mee ingaan. En dan is het echt helemaal over de kop? Ja. Ongelooflijk. Ja, dit is eigenlijk relatief een makkelijke truc. Ja. Alleen het is spectaculair uit. Dat zag ik al dat die makkelijk was. Ja. Maar echt gevaarlijk. Want de vertelde de enkelband volledig afsquat met zo'n actie. Ja, de dag voor mijn laatste WK-wedstrijd vorig jaar heb ik tijdens mijn laatste training mijn enkelbanden helemaal afgescheurd. Ja, pech. Natuurlijk, je doet veel met je enkels en knieën en schouders. Ja, het is altijd wel redelijk blessuregevoelig. Maar op zich, je landt in water, dus wat dat betreft valt het altijd wel mee. Maar toen ging je krak? Ja, ik landde verkeerd op mijn plank. Uit mijn voetband en mijn enkel ging echt... ik hoorde het gewoon afscheuren. Het is onbegrijpelijk dat je dit überhaupt kan oefenen. Maar als je op een dag verzint, dat ga ik doen, dan ga je denken van, ik ga eens kijken hoe kom je daartoe? Nou, het is grappig omdat veel mensen gewoon nog de oude, die hebben nog die driehoekszeil en die lange plank waarmee je gewoon kan staan. En dat je echt kan springen en... dat weten veel mensen niet. Dat zie je ook niet zo vaak hier natuurlijk als je langs een meertje rijdt. Dus dat is wel grappig. Ja, dat ken je, die denk ik. sport is zo geëvalueerd over de jaren. En verdien je geld hiermee? Ja, maar ik word er niet rijk van. Nee, maar je leeft er wel van. Ja, ik leef en dat kan. Ook al is het geen Olympische sport, lijkt me toch... het is lastig. Maar het is wel genoeg om te kunnen reizen en mijn wedstrijden af te kunnen gaan. Maar ja, tussendoor zit ik wel bij mijn ouders. En wat is het doel? Ga je eerste worden?
Ja, dat is wel het doel, ja. Ik ben tweede geworden, dus dat is eigenlijk het enige doel dat ik heb. Hey Simon, even stoppen met vragen. Ik wil even nog iets even zien lid. Best toch? Nee, grapje. Want Polen. Nee, dat mag we nog even zien. Dat is uniek. Dat wist zeker. Zullen we even naar Polen zien? Ja, laten we komt doen. Vertel eens even, wat gebeurt je? Ja, nou, dit is 6 weken nadat ik mijn enkelband heb afgescheurd. Dus ik was eigenlijk, ik kon amper nog lopen. Maar dit was voor het eerst in 8 jaar een indoor evenement in het Nationale Voetbalstadion in Warschau. In een stadion? Ja, waar ze gewoon een enorm zwembad hebben gebouwd en winterturbulences hebben geplaatst. Dus ja, dat was echt zo'n unieke ervaring. Is dit het mooiste? Ja, het is natuurlijk niet te vergelijken met normaal windsurfen. Dus qua windsurfen is het niet mooi. Maar wow, in zo'n stadion met 30.000 man publiek, het is zo'n unieke ervaring. Omdat je staat op het strand met de wind om je oren. En je verliest een beetje het gevoel van tijd. En hier sta je echt 's avonds in de schijnwerpers met 30.000 man. Dus dat is wel... En dat komt ondanks die blessure. Want, pijn? Pijnstilling? Pijnstilling. Ja. Andere middelen? Echt een Friese bikkel, hè? Friese bikkel. Hey, we moeten haast al ronden, maar we kunnen daar zien. Ja, wij waarschijnlijk net, maar we best zelf te zien. Hoe een paar weekend? Nou, ik vertrek volgende week naar Bonaire om 6 weken te trainen. Vreselijk. En dan begint eigenlijk in juni alle wedstrijden weer. En dan in mei is het warm genoeg in Nederland. Dus dan ga ik hier wat clinics geven en trainen. Oké. We houden die in de gaten. Succes. Op naar de eerste plak. Heren, hartstikke bedankt. Alsjeblieft. En succes, die 30 dagen. En misschien zit er toch nog een boek in. Ik sluit het net niet, Simon. Je weet het niet. Bedankt in ieder geval voor je verhaal. Ja, dit wie het alweer van nou. Morgen zit Nico de Vries hier van Anker en Anker Advocaten. Want morgen wordt bekend of we zien 130 cliënten nog wel of net een alcoholslot krijgen. Weer spannende dagen dus voor die mensen. Dat is morgen. En van nou een hele mooie joen verder.